je mijn top 10 lente lipsticks laten zien. En dan wel lente lipsticks van een van budgetmerken. Dus eigenlijk mijn top 10 onder de 10 euro lente lipsticks. Het zijn lekker allemaal vrolijke kleuren. Niet extreem fel, dus ook heel erg draagbaar juist voor als je naar school gaat. We beginnen met de goedkoopste kleur die ertussen zit. En deze is van Max & More, want die kopen ze bij de Action. Dan heb je er geloof ik 2 voor 1 euro. En dit is de kleur Candy Floss, een super lief roze kleurtje. Door naar de volgende, dit is Essence Coral Calling. En wanneer je het over lente lipsticks hebt en budget lente lipsticks, kan deze absoluut niet ontbreken in het lijstje. Een prachtige koraalkleur, heel lief, heel schattig en ook heel erg draagbaar. Dan een iets donkerder roze kleurtje, dit is Mesmerize van Calvin Klein. En dat is van de lijn die bij onder andere de Big Bazaar en de Action te koop is. Echt een waanzinnig mooi kleurtje. Dekt echt super goed. En volgens mij betaal je hier 2 euro misschien per stuk voor. 2, 3 euro. Door naar een lipstick van NYC. Dit is Creamy Mauve. Prachtige mooie kleur met een satin finish. Ja, gewoon heel nude, heel neutraal. En deze heeft echt een roze-paarsige ondertoon, met name paars. Door naar een lip pencil, of ja, een lip pen. Het is niet echt, ja, het is een lipbalm officieel. Deze kan natuurlijk ook echt niet ontbreken in mijn rijtje. De HEMA Matte Lip Balm in de kleur 06. Fantastische kleur, wel wat feller, maar zeker ook heel erg draagbaar voor nu in de lente. Dan weer een neutralere kleur in een Rose Garden van Catrice. Prachtige mooie oudroze kleur. Heel erg neutraal en heel erg draagbaar ook. Maar doordat hij net niet nude is, een beetje My Lips But Better, vind ik hem echt heel erg geschikt voor in de lente. Lekker rustig en subtiel. Dan nog een kleur van Catrice. Een kleur die ik ook heel erg geschikt vind voor in de lente is Mad About Pink. Een prachtige kleur, een matte kleur en ja, heel lief roze eigenlijk. Bij deze moet je alleen wel echt oppassen als je droge lippen hebt. Dan maakt hij ze nog droger en benadrukt hij echt heel erg de velletjes. Zoals je wellicht bij mij misschien ook ziet. Dan weer door naar een wat fellere lipstick. Ook weer eentje van Catrice, de laatste overigens. En dit is Kiss Kiss Hibiscus. Een hele aparte kleur. Een beetje koraal, rood, roze. En ja, ook een net wat opvallendere kleur. Maar wel echt heel erg geschikt weer voor in de lente. Door naar een iets hoger budget. Deze liggen zo rond de 6, 7 euro als ik het goed heb. Dit is een lipstick van Floma uit de Longer Lasting of de Long Lasting lijn. De Long Wearing Lipstick. In de kleur L07. Een prachtige, hele mooie, lieve roze kleur. Door naar de laatste. Sleek Heartbreaker. En ik denk toch wel stiekem een van de mooiste kleuren vind ik persoonlijk die ertussen zit. Heartbreaker is een prachtige koraal roze kleur. Echt, ja, is super mooi. Ik vind het ook prachtig dat hij mat is. Het is echt een heerlijke lentekleur. Ik krijg gewoon echt de lente van in mijn bol. En ik word er ook helemaal vrolijk van als ik hem zie. Dat was dat alweer mijn top 10 lipsticks onder de 10 euro voor de lente. Ik hoop dat je de video weer leuk vond en dat je er iets aan gehad hebt. En laat me vooral weten welke kleur jij het mooist vindt die ertussen zit en welke jij zou dragen. En laat me ook weten wat jouw favoriete lentekleurige lipstick is. Daar ben ik ook wel heel erg benieuwd naar. Dan wil ik je weer hartelijk bedanken voor het kijken. En dan zie ik je heel graag de volgende keer weer terug op mijn kanaal. Doeg!